Voetbalsuniform. En dat is synoniem voor het Nederlands kampioenschap Eredivisie. We gaan kijken naar de Heek Raiders, de kampioenen van vorig jaar, in hun confrontatie met de Crusaders. Plaats van handeling, Wassenaar. Gisteren op het schitterend beschilderde veld van SV Wassenaar in Wassenaar uiteraard speelden de Heek Raiders in het blauw om de landskampioenschap American Football tegen de Amsterdam Crusaders in het rood. De Amsterdam Crusaders zijn torenhoog favoriet dit jaar, maar de Heek Raiders zijn titelverdedigers omdat zij vorig jaar nog van de Amsterdam Rams wisten te winnen in de finale. De bedoeling van American Football is heel erg makkelijk. Het is een landje veroveren om uiteindelijk met bal en al in de eindzone te komen om zodoende te scoren. Er zijn een aantal methoden om die bal voorwaarts te krijgen. En hier zijn het de Crusaders in het rood uiteraard die daar wat voorbeelden gaan geven. We gaan kijken naar de nummer 13, de spelverdeler die hier de bal zelf houdt. En probeert zover mogelijk terreinwinst te boeken. Maar keurig afgestopt door de verdediging van Den Haag. De stand is inmiddels 7-0 voor Den Haag die gescoord hebben in de eerste kwart en wij kijken dus naar de tweede kwart. De Crusaders vlak bij de eindzone van Den Haag, nummer 13 met de bal, ziet een klein gaatje, dat is Paul Troth, de Amerikaan in dienst van de Crusaders. En die scoort hier voor de Amsterdammers 6 punten, want dat is een touchdown waard. En met de conversie erbij is de stand dus 7-7 geworden. En hier is Paul Troth die nog even wat aanwijzingen krijgt van de zijlijn van de coach. Dat is winst een ronde. We gaan kijken naar een aanval van Den Haag nu. De spelverdeler bij Den Haag, nummer 17, Anthony Kendall. Met een kort paasje op zijn ontvanger. Maar die heeft hem aangeraakt. En voordat de bal de grond raakte, werd hij onderschept door de nummer 32 van de Crusaders. En dat noemen ze een interceptie. We kijken nog één keer in de herhaling. De bal gaat omhoog. En net voordat hij de grond raakt, wordt hij gevangen door de verdediger. En dat is uitstekend werk daar van Menno Gibson. En de coach van Den Haag, Carl Bertram, die is natuurlijk wat ontsteld. Maar dat betekent door die interceptie wel dat de Crusaders weer gaan aanvallen. Paul Troth, de spelverdeler, met een mooie paas naar voren naar zijn ontvanger. En die heeft hem. Een schitterende vang daar door de zeer talentrijke Steve Friese, de nummer 80 van de Crusaders. De Amsterdammers gaan vanaf dat punt weer aanvallen. En ze zijn vlakbij de eindzone van Den Haag. Daar gaat de spelverdeler weer. Weer een kort paasje en nu op nummer 20. En dat is Ronald Roosblad, die gaat helemaal om de verdediging heen, maar wordt uiteindelijk door nummer 28 Mark Bonifacio buiten de zijlijnen gewerkt. We kijken nog één keer in slow motion, dat korte paasje daar op de nummer 20, die vangt de bal. De schitterende techniek trouwens, zet hem in zijn rechterarm vast en probeert dan op snelheid langs de verdediging van Den Haag te komen. Let nog even op nummer 28, die komt achter in beeld en die duwt zo Ronald Roosblad buiten de zijlijnen. Dus nog geen scoren voor de Crusaders, maar wel heel dichtbij, gevaarlijk dichtbij de eindzone van Den Haag. Dit is de Haagse verdediging en die probeert met man en macht uiteraard de aanval tegen te houden. Het spel begint met de center, dat is de middelste lijnman, hier nummer 55. Die geeft de bal af door zijn benen aan de nummer 13, de spelverdeler. En die geeft hem hier af aan 33. Oh, wat een ongelofelijke tackle daar van de nummer 13 van Den Haag. En daar gaan we nog zeker een keer kijken in de slow motion. Let even op. Hier komt de bal, wordt afgegeven aan Henri Castellon. En dan is het Bill Perry, nummer 13, die Henri Castellon met zijn 80 kilo even fortuinlijk op zijn rug legt.
En dat is een hele goede tackle. Bill Perry trouwens, een van de beste Haagse spelers, heeft 4 jaar college gespeeld in de Verenigde Staten. Dus hij mag uiteraard dat soort tackletjes maken. Vlak bij de eindzone van Den Haag. Nummer 20, Ronald Roosblad, die scoort voor de tweede keer in de tweede kwart. Na een 7-14 stand is de stand nu 7-20 voor de Crusaders. En een zeer speciale wijze van feliciteren. Hij gaat het rijtje af, Ronald Roosblad, een van de kanjers van de Amsterdamse ploeg. We zitten in de tweede helft. De tweede helft begint met een aftrap. En dat doet de kikker van Den Haag, nummer 82. En daar gaat de bal zo ver mogelijk in het veld. Wordt opgepakt door Kim Tankilisan. Nou, Kim Tankilisan is een van de snelste mannen van het Amerikaanse voetbalveld. En we zullen even kijken wat hij met deze zeer snelle beentjes kan gaan doen. Daar gaat die Kim Tankilisan, gaat snelheid maken. Ja, hij is een hoop tackelaars, heeft hij al ontweken. Daar gaat hij links en rechts, sidesteps, zoals ze dat in het Engels noemen. En hij is helemaal vrij naar de eindzone. Dat betekent een 88 meter run voor Kim Tankilisan. En dit is niet de eerste keer dat Kim dat doet op de Nederlandse merkenvoetbalvelden. Hij heeft daar patent op. En hij kan dit soort runs ook maken, mede dankzij zijn medespelers die de tackelaars uit de weg ruimen door hun te gaan blokken. Kim Tankilisan, die hier ook de laatste tackelaar ontwijkt. Daar is hij. Hij bedankt het publiek. Een speciale manier van bedanken de medespelers. En de score is inmiddels opgelopen tot 7-26. De Miami Maniac die ook nog even nadoet hoe Kim die touchdown scoorde. Anthony Kandel, spelverdeler en coach van Den Haag. Duidelijk niet tevreden over het spel van zijn teamgenoten. En het ging ook niet echt goed met Den Haag. Het was opnieuw de Crusaders in de aanval. En hier is het spelverdeler Paul Troth, de nummer 13, die opnieuw gaat gooien. Want dat ging heel goed gisteren in Wassenaar. Op nummer 90 zijn ontvanger Robert van Gerhard. Het lijkt wel of nummer 8 gescoord heeft, maar het is Robert van Gerhard die met de bal in de eindzone terechtkwam. En dus opnieuw scoorde voor de Crusaders. De stand dus inmiddels 7-26. En we gaan kijken naar een actie van Den Haag. Een mooie actie daar van Roger Roquet, een van de lopers van Den Haag. En met een mooi woord noemen ze dat running backs. En hier is die nummer 34. En zo kwam Den Haag een beetje terug in die derde kwart van het spel. Ze spelen 4x15 minuten zuivere speeltijd. En ook Anthony Kandel kan goed overweg met zo'n voetballetje. Heeft dat 4 jaar gedaan op een college. En hier komt een hele mooie paas. Schitterend door het midden. Daar naar zijn ontvanger, nummer 88. En dat is Robert Smink. Ja, en daar is hij heel blij mee. Robert Smink die begon in het tweede team van Den Haag. Maar nu mee mocht doen met het eerste. En daar een hele mooie score maakt voor Den Haag. En zo komen ze stukje bij beetje een klein beetje terug. We kijken nog één keer in de herhaling. 2 pasjes, 3 pasjes naar achter. En daar gaat die bal omhoog. Helemaal vrij in het midden. Een schitterende over-the-head catch, zoals ze dat noemen in vaktermen. En u kunt misschien zien waarom. De bal boven zijn hoofd gevangen. En Robert Smink scoort hier 6 punten voor Den Haag. En zo komt de stand op 13-32. Hoofdscheidsrechter Jerry Nelms wordt nog even verzorgd door de Miami Maniac. En wij gaan kijken naar beelden van de vierde en laatste kwart. Het zit er waarschijnlijk niet meer in voor Den Haag. De spelers van de Crusaders vieren al een klein feestje aan de zijlijn. En de coaches worden overgoten door water. Een Amerikaans gebruik is dat tegen het einde van de wedstrijd. En Den Haag probeert alles of niets om nog op het scorebord te komen. Kandel was dat met een paas en opnieuw gaat hij gooien met de bal in de eindzone. Maar zijn ontvanger struikelt voordat hij de bal zou kunnen vangen. Jerry Nelms geeft nu het eindsignaal en dat betekent dat de Tulip Bowl 1987 naar Amsterdam verhuist. Het eindfeest van de Crusaders kon gaan beginnen. Een kampioensfeest zou niet compleet zijn zonder champagne. Dus ook de flessen ruimschoots op het veld aanwezig. En het was nummer 13, spelverdeler Paul Troth, die uitgeroepen werd tot meest waardevolle speler. Zoals gebruikelijk bedanken de spelers elkaar voor een prettige en sportieve wedstrijd.